met een gave roze getinte jas. Zware kwaliteit, echt chic, ook voor boete. En een echte man, die kan ook roze dragen, toch? Op uitnodiging van Heemkundevereniging Maasbracht in Beeld verzorgt Peter Roefs in de aanloop naar carnaval een lezing over de Kölnische vastelovend. En met zijn benoeming enkele jaren geleden als luitenant van de Blauwe Vonken kwam een jongensdroom uit. Hij toont zich dan ook als een ware ambassadeur voor de Kölnische vastelovend. Als we kijken naar de Kölnische carnaval, hè, wie weet gaan we dan, moeten we dan teruggaan? Ja, dan moeten we in de vorm waar het nu is, moeten we dan teruggaan tot 1823. Toen is er weer een nu elan aangegeven, nu vorm aangegeven. De carnaval bestond natuurlijk al veel langer, maar wie het nu is geregeld met prins en rood en zo, dat is vanaf 1823. En als we nog eens gaan kijken naar de parallellen tussen de Kölnische carnaval en de carnaval zoals wij hem in Limburg vieren. Zijn er parallellen te trekken? Ja, er zijn heel veel parallellen, ja. Het heeft te maken met de organisatie van de vereniging. Hè. We hebben ook een prins. We hebben hier wel geen Rijkenster, maar we hebben wel een prins wat er vanaf komt. En een rood van elf komt er vanaf. We hebben ook op verschillende plaatsen gardes. Denk maar aan de stadsgarde van Remun, in Kerkroois in gardes. En de muziek is ook voor gedeelte uit Keulen overgewijd. Al zijn het dan de Limburgse vertalingen ervan. En dus ik vind dat er, wat betreft de raakvlakken tussen Rijnische carnaval en de carnaval hier in Limburg, dat die heel erg groot zijn. Toch is dat in Keulen heel traditioneel. Hè? Kostuums komen steeds weer terug. Ja, dat is heel lang als dat hier. Ja. En de kan ze ook niet zomaar mittrekken door met een optocht. Dan moest ze echt wel bij een vereniging huren of zo. En hier kan ze gewoon, als ze zin hebben, kan ze een wagen maken en ik aanmelden. Dus het is een heel groot verschil. Hier is het, zal ik zeggen, gaat spontaner, gaat ongeregeld. Dus het gaat vaster, maar ook gaat traditioneler. En ja, iedereen moet maar zelf bepalen wat er het fijnste vindt. Heb ik vanavond hier in Maasbracht een lezing gegeven over dat carnaval in Keulen. Wat me daarbij opviel was dat eigenlijk zo'n vereniging eigenlijk het hele jaar actief is. Ja, kijk, de verenigingen hier die zijn ook redelijk actief gedurende het jaar, maar minder als in Keulen. Want je moet niet vergeten, Keulen is een wereldstad, een heel grote stad. En daar hebben ze zo'n verenigingen zijn, door sociale vangnetten voor de mensen. Die werden daarin opgenomen en zorgen dat nemers zich eenzaam hoeven te voelen. In de coronatijd deden de jongleden van de vereniging die deden de boodschappen voor de ouderen. Als je immers doodgaat en dan kan je het niet betalen om begraven te worden, dan is er ook van de Oostvereniging, de Blauwe Vonken, is er een stukje op een kerkhof gereserveerd. Dus het is eigenlijk zijn het sociale vangnetten voor mensen onder het mom van carnaval. Ja, de noemt ze het nu zelf al, hè, voor de Blauwe Vonken. Ja. Daar heb je ook een rang, hè, bij de Blauwe Vonken. Wat is die rang daar? Ja, ik ben luitenant. Luitenant der reserve. Ja. Nou ja, dus is dat met een beetje een glimlach, maar in Duitsland is dat wel toch wel een functie. Ja, dat is ook een functie. Want als je nu jaarboeken, ieder jaar kreeg ze op de dittingen een jaarboek aangeboden. Ja, dan stonden die rangen stonden allemaal in, precies dat gekregen hebt. Dus ze pakken dat wel heel serieus.
Als we nu nog eens even kijken naar de zittingen. Hè? De zittingen die we in Limburg kennen. Ook heel vaak prinsenrecepties en dat soort van dingen. Hebben ze die in de Kölnische carnaval ook? Ja, er zijn heel veel zittingen. Je wil niet weten hoeveel zittingen er plaatsvinden. In de zaal waar Weerdukker komen in Gürzenich, daar zijn er 2 zittingen op 1 dag. Als ze dan s'avonds om 7 uur naar Mosseren, dan zie je om 6 uur de Luneboete komen. Dan weer vlotte tafels weer gedekt. En om 7 uur kunnen we weer naar binnen om door gaan te vieren. Dus er zijn enorm veel zittingen. Ik heb een boekje, dus staan alle zittingen in. Nou, dat boekje is 60 pagina's dik. Mooie kostuums die ze bij ons eigenlijk dukker niet zus. Zijn die eigendom van degene die ze draagt of zijn die eigendom van de vereniging? Ja, die zijn van hunzelf. Die moeten ze zelf aanschaffen als ze bij de vereniging zijn. En dan is ook wel geld van 6.000, 7.000 euro met gemeut als ze een kostuum met een mantel wilt hebben voor bij slecht weer. Dus dat wordt allemaal zelf betaald. En ook wat ze gooien tijdens de optocht wordt zelf betaald. Ja, dat is vaak gigantisch, hè, als ze dat over het aantal uren zoeken. Want vaak zo'n optocht die vertrekt eigenlijk al heel vroeg. Hè? Ja. Wie laat vertrekken jullie dan bijvoorbeeld? Nou, we vertrekken om 10 uur en we zijn rond 2:30 klaar. Maar de lessen die vertrekken dan rond 2 uur, 2:30. Die komen weer altijd langs als we weer terug gaan naar de opstelplaats. En die trekken dan tot 's avonds 8:30, 8:45. En er is ook verlichting op de wagens. Je hebt zelf ook al een aantal keren metgelopen in de optocht, hè? Hoe vaak? 15 keer al. 15 keer met de Rozenmontag zo. En is er nog iets heel bijzonders wat er is bijgebleven? Ja, het bijzonders wat me is bijgebleven. Vorig jaar ik ben leerkracht aan een school geweest. En vorig jaar toen zag iemand tegen mij, die was iemand van een ouderraad ergens. En nou in school wilde geen carnaval vieren, omdat dat een christelijk feest was. En dan wilden ze dat niet aanbieden aan de kinderen, want dan deden ze anderen tekort. Hè? De woke onzin. Hè? En toen kom ik in Köln en afgelopen jaar en dan zag ik dan een klein meisje. Een ganz donker meisje, wat denk ik als vluchteling door is gekomen. En wat zo'n plezier aan de carnaval, zo'n sprekende ogen heb ik nooit gezien. En dan dacht ik bij mijn eigen, ja, dit gaat van alle leeftijden, dit gaat van alle mensen. En wij bussen om door aan gaan te sluiten en te zeggen, we houden een traditie overhoop van duizenden jaren oud. Want de carnaval wordt al, met de Romeinen houden die al een feest, dat ze de rollen omdraaiden. De slaaf, daar werd je even eigenaar. En de eigenaar werd je even slaaf. Ook toen deed men het al. Wij bussen om door aan die traditie liggen te morrelen. En dat is mij bijgebleven. Daar heb ik ook een foto van gemaakt. Och, wat hoor dat früher schön doch in Kolonia, wenn der Franz mit nichts noch alle Kohle hin, wenn der Bitter Ermen auf Kolonia, still vergnügt noch heimlich an. Wil ze hetzelfde type jasje, maar dan in een andere kleur, kan ze ook variëren. Rood, geel, groen of blauw met wit en geel. Een van de trends van dit jaar zijn de jumpsuits. Die hebben we in allerlei kleuren, soorten en maten. Van de jaren 70 tot panter tot glitter. Ze zien echt allemaal fantastisch. Hier hebben we de trainingspakken. Gemakkelijk, leuk, fout, bijpassende zonneklepjes, handgemaakt of gewoon een pet. Het kan allemaal, maar het is wel lekker fout. De altijd populaire bontjassen hebben we dit jaar ook in de neonkleuren. Allerlei soorten en in de gemengde kleuren. En als toegift hebben we ze ook zonder mouwen. Panter- en tijgerprintjes die blijven populair, zeker in de bontjassen.